Om januari beginnen we altijd. Wat dan je? Om januari beginnen wij met koersbal. Dus, Je viel even de koersbal in. ja, maar ik denk net dat ze er nog wel al binnen. Maar Ben je altijd een van de eerste? dan komen ze staan en dan komen ze aan zich wel. Ik kom op de televisie. Ja. Goeiedag. Kom op de televisie. Wij ben ik gezien mensen, hè? Ja. Maar terecht bij horen. Maar zijn jullie niet op de verkeerde datum? Want vorige week was het koersbaltoernooi en nu is het... We zijn een week te laat. Ja. Ja. We zijn, nu gaan we gewoon spelen, maar jullie zijn welkom hoor. Vijf, nummer 4, dan mag ik nummer 4 spelen. Zo 1 en 2 beginnen en dan 3 en 4. Nou, en dan 4 en 6, zo'n 8. Zo gaat dat. Dat is fijn. Nee, dat helpt Oh, Deze man. Albrecht Tissema. Ja, dat is het. Die had nummer 2. Nee, Die had nummer. Wat nummer staat hier dan? Wat nou? staat geen nummer. Er staat geen nummer. Nou, dan kennen de mannen denken wie dat een nummer heeft. Nou, maar hou maar op 4. Het is een helemaal rommetje. 1 en 2, Ik ben al zenuwachtig. 1 en 2, 3 en 4. Daar op de baan. Ik zeg net, word ik draai op die baan. 1 en 2, 3 en 4 op die baan. We gaan alleen op die één baan. Oké. Ah, 2 en 3. Een hele organisatie. Ja. En omdat jullie ons overvallen hebben, dan gaat het ook wel een beetje... Ja, ben je een beetje in de stress, Truus? Hoe zegt u? Zijn jullie een beetje in de stress geschoten door ons? Ja, ik geloof dat er wel een paar zenuwachtig geworden zijn. Maar, weet je. Jonet. Nee. Ja, wij hadden een punt. Je bent een punt. 1 punt. Ja, ik geloof En het jij wel. dan? Nee, Niks. Bruin niet had een punt. Ja, we zijn bij die. Je moet net zo dwight mogelijk zijn, mij. Nee, maar wij speelden dan met Bruin. 6 en 7. Oh ja, wij spelen met weg. Ja, wij... Jij maar Bruin. Ik ben helemaal de kleur kwijt. Ja. Wij stonden je Ik van keek slecht. al een beetje nog zo stom. 6 en 7? 5 en 6. Ja, kom weer. Nummers 5 en 6. Je bent wel streng, of niet? Ja, een beetje harde stem, hè? Ja. Maar ook streng. Ja? Nou, valt wel mee, denk ik. Ze zijn wel een beetje hardhorig, hè? Net zo. Ik ben zelf ook hardhorig, maar ik heb die... Maar hun zijn ook. En dan moet je wel eens hard spreken, natuurlijk. En dat kan streng overkomen, maar dat is niet mijn bedoeling.